Ik sta hier met mengde gevoelens. Ik hoop je dat we jullie een hele mooie, sportieve en goede dag beleven zullen, mijn oor. Voor elk. Tegelijk weet ik dat het jullie een eer leent is dat er een verschrikkelijk ongeluk bad is. Doe verhoren de velden van SC Twiesel in een plak dat net meer kwarballen waard. Ambulances bezetten het sportpark dat een stinnen dugout instwatte. 4 ben rekken verwoenen en de 10-jarige Irsa de Bruin kwam om het libben. De impact wie grut. Het weer heftig. Het weer heel heftig vreemd hier. Wat wie zo heftig? Het feit dat je eraan denken moest dat het jezelf gebeuren kent hier. Dat mijn dochter hier wat kregen hier en dat ik daar op dat moment net bij was hier. Dat is sowieso een verschrikkelijk iets en dat wens ik geen enkele ouder daar. En ik wil net graag dat ze deur gaan, maar dat is nou iemand zo. En vies aan daar is Joet, vies dat ook moeilijk? Nou, een beetje. Want zie wie er natuurlijk Bobby en nou net. Dat vind ik wel zielig. In de kantine kan Joet elke in Irsa betinken en schreeuwen dat ze haar neer verjitten zullen. Op de velden wordt intussen kwarballen toch meer dan 800 been. Er binnen nieuwe dugouts, liek op alle sportterrein van de Kaaspelen. Gewoon memmen slepen haar Joet door de dij. Ik heb helemaal eigenlijk een brak in de keel. Maar hij wil graag. Hij wil heel graag meedoen, maar hij was er eigenlijk net alleenig in. Dus ja, mem geeft mij en mem is coach natuurlijk. Dus, Ben je blij dat deze dag voorbij is? ik ben nog denk ik wel heel blij dat het daar voorbij is. En ik denk ik wel dat we dan zoiets hebben van nou, dan kan je een stukje afschroeven, een stukje toch wel afsluiten. En dan kan je er weer het zien horen.